Lot hem niet willen nemen. Maar als de roezigheid, dan is Lot hem een hotspot. Waar we mensen nou een wereldbol in den hoofd zetten. En door wellicht nog iets anders mee willen doen. Is me een raadsel. Heb je hem gezien? Wat een enige uiterste. Zeg maar ordinair aanbellen dan. Oh. Hey. Kijk. Nog een weer. Wow. Oeh, die springt snel in de houding. Goeiedag. Goedemiddag. Hallo. Dag. Goedemiddag. Dag. Je ziet de man van de wereldbol. Ja. En door heb je er nog een stom. Ja, dat is een kleine. Dat is een kleine. Ja, die heb ik gekocht, die heb ik gemaakt. Wat is het verhaal achter de wereldbol? Ja, Rozenfeest. Festival. Voorheen wijlen het rozenfeest. Ja, ik zat net snoepen. Ja, dat was de wereld van rozen, was toen het thema. En toen moest ik ook wat maken. Ik denk, ja, wat gaan we maken? Ik zit binnen een stichting die toen fondsen wierf voor de harmonie. Ja, en dan moest wat gemaakt worden wat bij het thema paste. Ik denk, ja, gaan we iets met een ronde bal maken, wereld. Lang gezocht naar een object wat geërgd van appel en eikels kopen. Natuurlijk niks te krijgen. Dan maar zelf maken. Toen wordt het de week voor het festival wordt even spannend. Toen zeg ik, ja, dan moeten we nou dringend ergens in veel wat materiaal te gaan halen. Een week voor het festival. Ja, de dag voor het neergezet is geschilderd. Dus toen hebben we gauw even een tekening, een schets gemaakt. Gewoon even naar de ijzerboer gegaan en daar wat ijzer gehaald en alles op maat. Wel op maat gehaald, het ijzer. Hè. Het was alleen nog maar aan elkaar brooien. Aan elkaar brooien. Ja, ja. En dan opperbroier, dat wordt geen... Nee, dat was een bureau van mij. Daar moest ik ook nog even heel snel schateren. Toen ik dus niks zoeken kon krijgen, een portemonnee neer hoefde te trekken voor iets duurs, moest ik net zo goed nog wel iemand regelen die mij dat in elkaar brooit. En dan kan ik me voorstellen dat die ringen aan de binnenkant, dat ze door putjes met roezen in deze. Daar hebben we vazen in zitten. Vazen met dan sneeuwrozen erin, voor dat moment. Ja, heb ik er nog een paar jaar geleden ook weer gewoon in een pot in gezet, een rozenpot. En daar gewoon rozen in gehad. En nou, laatste jaar geloof ik dat ik nog zomerbluiers in gehad heb. Maar je ziet er mee bezig, zo te zien. Ja, dat is dan weer een ander project. Dit is dan 21 jaar geleden geweest, 22 jaar bijna. Dat werd gedaan, ik geloof dat het in 2000 was. Want ja, ik meende wel 2000 wat ze geweest. Oké. Ja, en toen, nou doe ik, ja, nou wil ik een wadi maken. Ik heb het water van die geurten gaat afgekoppeld worden. Ja. En als dat even goed is, maar dat is een project, daar ben ik een jaar geleden mee begonnen. En dan leeft op een gegeven moment stil als corona de winkel sluit. En dan moeten we even wachten. En dan is het weer niet goed. En dan is het niet goed en dan denk je, laat even liggen. Dan is het dat je andere dingen te doen hebt. Dus het moet een keer af. Ja, er moet nog een randje gemetseld worden en dan moet er een kiezel in. En dan moet dat eigenlijk een overstort worden van water. Want ik heb buizen onder het gras geleid. Gras 20 centimeter verlicht. Dus alles gras weg. Goed gegraven. En wie noemde je dat? Een wadi? In de wadi. Wadi? Dat is een water... ja, god, wat is de afkorting nou? Ja, water. Waterinfiltratiesysteem of zoiets. Weet ik het niet meer. Ik weet het niet meer. Zo precies weet ik het Ik snap wat de gedachte erachter is. En dan moet al het regenwater in. En ik ga er mee een paar kubse tanks neerzetten. Dat het eerste water in de kubse tankveld. Dat ik daarom stond een paar van die zwarte tanks. Helder. En dan heb ik mijn tuin voortaan een beetje met geetwater bediend. Ja, en ik neem aan dat allemaal roezen zien. Ja, vooral die hè? put. Ja, die put. Die vroegen in... nou, het afgelopen jaar nee, iedere dag kan ik er water geven. Maar het jaar ervoor en het jaar daarvoor, 3 komende dagen zitten daar met water geven. Wat ziet je van elkaar? Dat is mijn moeder. Ja. Hoi man! Ik kijk iedere dag gewoon. Ja, nou stonden we bij jou op de plaats. Ja, ik doe nou zo te kriegen. Ja, ik ga je wel een Ho! Nee. Blijven ooien, hè? Ja, ja. Ja, dan heb je gezegd van dan zal ik het kriegen. Dat wil ik niet op mijn geweten hebben. Ja. Nee, ik vind dat ook wel leuk, ja. Oh, gelukkig. Ik kijk iedere dag.
Oh, gelukkig. Ja, vind ik leuk. Hey, en wie woont er nog meer, hé? Dat is niemand. de poes. Die mensen is al... Ja, die komt er ook bij. Ja, die wil er ook bij. Ja, Ze die zaten kant, die heb schier. ik nou. Ja, die wil er ook nog licht bezig. Kijk, die heeft een moment gehad. Ja. 3 Ja, seconds of fame. ja, maar als je niks te voren hebt, zie je geen interessante partij van de poes. Ja, Die moet altijd eten. ja, die kwamen even de kant uit de boom kijken en die Ja, dacht van, ja. heeft wel niks te halen, weg ben ik weg. Weg. Ja. Nou zien we hier wel eens dukker gereden. Ja, u weet ik, jullie zien er al een keer doorgekomen. Heel langzaam. Toen zat ik toevallig Ja, en in het rommelhok wat te doen. Ik denk, nou stopt hij dadelijk, moet ik er zo in overal naartoe. Nou ook. Ja, dat doe dat maar. Ja, dus dat is... Maar ja, en nou, we komen van Grubbevoors af en Joe zit van, de wereldbol, hebben we door alles iets mee gedaan? Ik zeg nee, maar dan zien we wel al dukker langs gereden en op een gegeven moment denkt ze van, nou moet het er maar eens een keer van komen, nou gaan we op onderzoek doen. Ja, maar ik ga nu nog een keer een bordje maken, maar dan moet ik eigenlijk ook even iemand vinden in dit markt. En ik weet wel ongeveer waar ik het moet gaan zoeken. Dat ik er een bordje vuur zet met het verhaal erachter, waarom de wereldbol er staat. En dat is tenminste degene die langs komt fietsen, en dan komen er volk. En die draaien zich ook bijna dat ze bijna achter vuur op de fiets zitten. Dan kunnen ze ook stoppen en even lezen wat het om gaat. Heel goed. Nou is het wel jammer, het was een promotie-element geweest voor het festival, wat er helaas nou niet meer is. Anders was het nog altijd leuk geweest voor, als promotiemateriaal. Maar dan zou je toch wellicht een roze viers ja, er komen, komt in augustus een roze viers. Op de datum dat normaal het festival zou plaatsvinden, komt nou een roze viers, maar dat blijft beperkt tot de Rozenhof. Ja, maar daarvoor is de Rozenhof ook groter geworden. De Rozenhof is groter geworden, hebben ze prachtig aangelegd. Ja, maar dan kunnen ze natuurlijk geen massa's snap onderbrengen ik. die we vroeger onder konden brengen. En als het ooit een succes wordt, als ze het willen hebben, dat het een succes wordt, ja, dan hebben de meer dan weer gauw bij de hand. Dus dat kunnen we goed. Maar dan hulde het ook op. Ik denk dat Lot hem geleerd heeft dat het misschien toch te veel vrucht tegenwoordig om zo'n grote evenementen in een deur op Zoom te organiseren. En dat doet het succes kan opbreken. Aldoende leert men. Ja. En soms gewoon evenementen aan hun eigen succes ten onder. Is ook. Maar in dit geval was het evenement nog steeds succesvol. Ja, alleen... het was niet meer te handelen. Het was niet meer te handelen. Ja, dus wel te handelen. Als je jaren terug had je ook te weinig lottommers en toen was het ook een probleem. Kunnen we het redden? Natuurlijk. Als je het feestje zodanig maakt dat ook niet-lottommers aan dat feestje deel mogen nemen en mij mogen helpen. Ja, het is koud, hè? Het is koud. Ja. Zonder jas. Ga maar lekker naar binnen toe. Ja, dat Bij de doe je. kakel zitten. Maar je- Oh ja, waar? Nee, maar als je het werd te deilen een succes en je haalt er gewoon boetedurpsen bij, dan hebben we alweer een hoop handjes. Voor het handjes hebben ze. Voor de commissies is het natuurlijk lastiger. Dan Ja. dat is het handiger als allemaal mensen uit Lottem komen, want dan kun je ook veel sneller alles afstemmen. Hey, de wagen is van O. Ja. En dat zal deel van mam zien, denk ik, of niet? Daar dacht ik. Nee, maar ze stapt er wel geer in. En dan rijdt je samen. Ja, even zo. Ze komt van Uurje. Daar is u al een paar keer heen gereden. Mam is van Eujen. Ja. En dan gewoon die hoogwaterconstructies door en al die toestanden even te verkennen. En dan reden we ook gewoon over de fietspad met dat autootje. Want dan haal ik me dan ook even niet aan de regels. En dan denk ik, ja, het is mooi weer. Maar ik ga er ook de winters mee. Met gewoon nog eens even boodschappen door. Dat hoeft het probleem niet te zien. Ja, kan ze past er een gradeer in? Dan moet ik hier de klep even losmaken. Dan past het via de krat fris niet. Want zo deep is je niet, maar beer wel. Het ziet er goed als... Maar dit is niet. Nee, het is een heel... het is een kitcar, zoals ze dat noemen, gebaseerd op een Deux Chevaux. Dus gewoon een Citroën. En het is... zelf gebouwd? Nee, dat ben ik heb twee... voor het laatste al iemand nodig heeft voor zoiets, zo'n broeiwerk, Ja. Dan ben ik niet de man die zoiets in elkaar zet. En dat is gewoon, het is gewoon een polyester constructie. En er zit gewoon een, wat zit erin? 29 pk. Dus het is gewoon met een Deux Chevaux'tje zo. En dit ding is van, moet ik even denken, 84. Dus binnenkort is hij nog 40 en dan is hij oldtimer. Is die al zo oud? Ja, dat is maar gewoon een Citroëntje, hè. Nou, maar de body niet, hè. De body is gewoon, dat is gewoon een Citroën met 20 jaar denk ik aan zijn hem gekomen. Het chassis, Ja, en de basis. donorauto. Ja, en de motor, natuurlijk. En er is gewoon zo'n Engels chassis overheen gezet, of zo'n Engels koetske omheen gezet. Het geeft hem ook al in Nederland, en dan ga ik moeten halen uit Nederland, want hij is een paar centimeter langer. En dat is met mijn lang knuik, is dat best handig. Want dan kom ik mij, als het er wat lang in zit, denk ik, nou, of de auto moet ruimer weer, of ik moet iets aan krampen doen, want het zit wat krapjes. Stoel maximaal naar achter. En het is een leuk autootje voor
60 kilometer. Dan is het grote reden. Ja, dus, Maar als ik nou 80 gaat, dan moet ik eigenlijk een bril opzetten voor de veiligheid. Want als ik bij doe wat in het gezicht, dan doet het bijna nooit hoor. En ja, dan blijf ik mijn haar in zitten. En ik heb het heel nut met mijn haar, die moet altijd goed zitten. Uiteraard, ja. En om deze uitzending van Ongerweeg af te sluiten, Ja? het allerbelangrijkste van deze auto, en Ja. dat vind ik echt spectaculair, is dat als de auto uitstiert, maak je toch 1000 toeren. Ja, en het schoon is, dat doet het nog zonder stuur. Ongelukkig. Ja, dan haal ik eraf. Die moet ik er ook afhalen, anders kan ik niet stappen met mijn lengte van 1,84. Dat is toch te lang. Dan moet het stuur er even af.